Jesper Asselman maakt zich op voor een trainingstocht. De 29-jarige wielrenner rijdt deze winter vooral op de baan na een prima jaar op de weg. De kerst op de taart was natuurlijk die prachtoverwinning in Yorkshire. En ja, dat zijn momenten die maak ik niet super vaak mee. En ja, daar moet je dan extra van genieten. Maar tijd om te genieten was er niet meer toen bekend werd dat zijn ploeg Roompot er na jaren mee stopte. Het is altijd lastig, ook binnen een groep. Iedereen is dan wel ploeggenoot, maar ja, je weet toch dat aan het eind van het jaar de plekjes duur zijn. Dus ja, dat is niet altijd optimaal voor de sfeer. We hebben het nog wel lang, redelijk lang goed met elkaar kunnen bolwerken. Maar ja, uiteindelijk kwam toch het verdict en ja, kregen we te horen dat Roompot niet meer ging sponsoren en dat het erg lastig ging worden om een nieuwe sponsor te zoeken. Asselman kon bij meerdere ploegen tekenen en was rond met de ambitieuze Israel Cycling Academy. Maar dat ging op de valreep toch niet door. Uiteindelijk ging die ploeg fuseren en viel ik net buiten de boot. Alles was rond, alleen de contracten nog niet. En ja, dan zie je dat het een harde wereld is. De andere World Tour ploegen waren inmiddels voorzien en dus moet Asselman nu een stapje terug doen. Hij gaat naar het Gelderse Metek, een ploeg die niet mee mag doen in de grote rondes en klassiekers. Ik ben heel blij dat ik daar in ieder geval de kans krijg om mezelf terug te knokken. Het is gewoon dan zien wat er gaat komen. En het doel is wel om uiteindelijk na dit jaar weer een stap omhoog te maken.